dankjewel voor deze introductie. Ik geloof er niets van. En ik ga het totaal andersom. Winter in Tilburg. Ik dacht een ijskonijn te zien die winter aankondigde. De kop getooid met een poolcirkel, een iglo op de rug, de tong blauw van het sjouwen. Maar ik vergiste me. Jij was het en je glinsterde. Lisa, er valt Rembrandt-licht op het hihi-gezicht van het Chinese meisje. Als ze me vertelt over haar spleetogencomplex, ze wil zo graag Italiaanse. Ik weet niet of er een case in de zaal zit. Dit gedicht heet De Verschijning van Kees. Een adelaar draait rondjes honger. Ik noem haar Kees. Ik spreek Kees toe. Ze schijnt vermoeid te zijn. De cirkels worden kleiner. Kees dreigt te vallen. Ik roep, Kees, kom hier. Ik zal je vangen. Val maar in mijn handen. Doch, Kees luistert niet naar Kees. Ik werp een lasso van alle namen die ik ken. Ik knoop een vangnet van alle varianten. Kees duikelt diep, vreet aarde en als gestoken praalt ze weer omhoog. Ik kijk naar boven en ik vraag me af of ze zelf wel weten hoe ze heten. Kees heb ik nooit meer gezien. El Condor Pasa. Jullie kunnen rustig boven gaan, hoor. Veel van mijn kunnen zit ook in de vogel. Als de brievenbussen niet zo hoog hingen, legde ik in elk huis nog een ei. Zo sterk de liefde, zo sterk ben ik verwaand, zegt ze. En als ik haar lach zie, dan is het alsof ze niet dood is. Dat ze trots is op haar geluk, dat ze met koningen dineert en met voorname negers danst. Maar dat ze zich soms ook verstopt achter een lamp, omdat ze ook wel wil dat ik haar zoek. Laatste gedichtje. Echo der dingen. Iemand bemint. Blauw water, mensen. Een verhaal dat begint te zwemmen. De schaduw die ik in me draag. Als een oude koning zijn onteigend land. Jij, liefde, stille trommel, helend oog. En nog een enkel woord dat vliegt tussen Odessa en Izmir. Diep van stem, schippersvrouw, volk dat altijd opduikt. Dank u wel.